is stil. In de trein is alles stil. Loop! Naakt over straat. Het is zo vreselijk koud. Volgende barak. Stil. En donker. Omdat ik als trompetist een plekje heb gekregen in het kamporkest, gaat het met pa en ma ook goed. Buiten is alles stil. Een afwachtende stilte. Als ik slaap komen de herinneringen. Ik kan er niks aan doen, ja? Stilte voor de storm. Adem voor de sprong. Ik heb bij jou rolt het al jaren door je kop, maar ik zie dit alles voor het eerst. Ik in een gestreept gevangenispak. Met een kaal geschoren kop en de nummer op mijn arm. Er staat iets te gebeuren.